De traditionele HT-race, de wedstrijd van roeisloepen van Haas naar Skilge, wie vreet een groot succes. Verslagjouwer Freek Wijma volgt het vrouwelijksteam van de Pulp Fiction uit Makkum. Er zijn 6 dames van uw team die voor de eerste keer meedoen. En 2 dames die al eerder roeit, maar voor de meesten is het de eerste keer. Ja, en voor onze stuur is het ook de eerste keer dat hij hem stuurt. Ja. Maakt het extra spannend? Nou nee, wij zijn er wel klaar voor. Mijn lemmen ben we Fries kampioen en dat ging zo lekker, dus ik heb volste vertrouwen erin. Ja. In totaal door 130 sloepen mee om de langste race van Nederland. Om de 5 minuten gaat een serie sloepen van start. De IJsselmeerminnen, zat de vrouw haar zelfs nemen, maken dit seizoen al indruk door een Fries kampioen te worden in de Lemmer. Dat weer over 23 kilometer, maar de route van Haas naar Skilge is een stuk langer, met 36 kilometer. De Pulp Fiction liet wel zien dat ze net zomaar die Friese titel pakt hadden. En dan komt de Brandaris in zicht. Maar het schuitengat moet nog even omroeid worden en nog een paar kilometer tjin een stream op om bij de finish te komen. En een goed 4 uur passeren ze dan eindelijk die streep en kunnen ze vooromzien op een heel slagge HT-debuut.